Plastic maait uit smarrig wetter. In deze containers bij de wetterzuivering van Wetterskip Friesland binnen 3 zweetsonderzoekers er om man met waande. In the bottle is wastewater and the selected biomass. It looks really dirty. Yes, but this is before the water comes out clean. De wetenschappers waren voor een chemische reactie. Zo maait ze de bacteriën in het smarrige water groenstoffen van plastic. This is the raw material? Yeah, this is then after we have maximized the polymer content of the biomass. It looks like this. En hiermee kan dus uiteindelijk plastic maken worden. Gelijk zulke muntjes voor in de horeca. Maar om dat voor elkaar te krijgen is er meer nodig dan alleen deze proefopstelling. Er moet een fabriek gebouwd worden om van de groenstoffen echt plastic te maken. En dat moet een flinke fabriek worden. Ik ben nu bezig met de bouwplannen om die verder uit te werken. En dan weten we precies hoeveel kapitaal we nodig hebben qua investeringen. En dat is dan de volgende stap, is om investeerders om tafel van wat zij daarin willen bijdragen. Want je hebt miljoenen nodig, dat is wel duidelijk. Nou, het gaat inderdaad om een bepaalde schaalgrootte, dan heet het inderdaad wel miljoenen inderdaad. Het fabriek moet in elk geval in Friesland komen en zo tientallen banen op smieten. Het Wetterskip is tevreden over de proef, want ik voor haar had het financiële voordeel. En het wetter wordt goed skin door deze Zweedse behandeling. Nou, het wetter wordt er skin ervan. In die zin, de stoffen die normaal afbrutsen worden, die worden nou ook afbrutsen. Maar tegelijkertijd wordt er ook een product vormen. Dus er is een win-win situatie. Dan maken ze net alleen een skin, maar dan maken ze ook een product. En dat smiet dus weer geld op, een skinner milieu en mogelijk legere wetterskipslessen.